uit. Op. Rita. Rita. Rustig. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Praten we Limburgs of praten we Nederlands? Veluws. Boers. Veluws. Ja. Ik ben in Nederland. Wat een... Pascal? Ja. Ik ben Bas van Aangenaam. L1. Namaste. Namaste. En wij zijn van het programma Onderweg. Oké. En wij rijden een aantal dagen in de week à l'improviste door de provincie. En als we ergens een trigger zien waarvan we denken van daar moet een verhaal achter zitten, dan proberen we met de mensen een gesprek aan te knopen. Oké. En nu zagen we het bord red en leg kip. Dat is onderdeel van, ja. Dit zijn ook Red allemaal een zwerfhond. opvanghonden, inderdaad. En die komen hier aan om te socialiseren. En als ze komen uit Spanje zitten vaak jaren in een hokje. Nou, wij halen ze hierin eigenlijk in de roedel. En vanuit de roedel worden ze weer herplaatst. Dus we halen eerst de hond hierheen om te kijken hoe de hond is. En hoe de hond eigenlijk in de roedel weer echt hond kan zijn. En goed, en dan pas wordt hij bij andere mensen geplaatst. Wij merken heel veel dat heel veel honden uit het Oostblok, Bulgarije, Polen, Ja, eigenlijk zo opgehaald worden. En dan gewoon eventjes bij mensen thuis worden afgeleverd. en dat moet je niet doen. Dat wil je niet in je huis hebben, hoor. Want een hond van straat die eventjes opgepakt wordt en dan in je huisgezinnetje gegooid wordt. Succes! Want dat is gewoon niet te doen als je geen hondenervaring hebt. Maar wat een goed idee. Wanneer heb je dat bedacht om dat zo te gaan doen? Maar dit doen we al jaren. Ja? Ja? Ja. Hij is een onderdeel van de Animal niet. En dat is asiel van voormalig Peter Koekenbakker. En die zit in Zuid-Spanje, La Linea. En die is helaas vorig jaar overleden. Maar er zitten daar nu nog 600 honden die graag een huisje willen hebben. Waar zitten die? In Spanje, Zuid-Spanje, La Linea. En die komen gefaseerd hier naartoe. Ja. En er zijn er meerdere mensen als jij, als jullie, neem ik aan. Ja, Die... wij. We doen met z'n drieën. 3 vrienden. Dus uiteindelijk komen die 600 honden, wat er natuurlijk steeds meer worden, er komen steeds nieuwe honden bij, die Ja. komen via jullie, komen die naar Nederland? Ja, maar dan op de juiste manier, dat er maar 1 plaatsing is, dat het ook gelijk klikt. Want mensen zeggen heel vaak, ik vind die mooi, die wil ik hebben. Maar als een hond alleen maar mooi is dat niet gelijk de juiste hond voor je. En dat is wat je vaak ziet, dat een hond van huis naar huis naar huis gaat. We kregen 3 weken terug een hele grote mast in. En die was volgens iedereen niet te doen. Agressief. Hij vloog alles aan. Nou, we hebben hem eigenlijk in de kennel gezet. En hij heeft 3 weken nodig gehad. En ze hebben hem gisteren opgehaald. En ze wou hem laten inslapen. Maar ze hebben gewoon tijd nodig. Heel bijzonder. Nou ja, alles voor de dieren. Dat is het voornaamste. Maar, en jullie doen het met z'n drieën. Ja. Wie is de Ja. derde? Die is nu naar de werk toe. En Esmee is even honden halen. Oké, En zij is ook een vriendin van ons, maar Ik help. als niet vrijwillig. Ja, vertel het. uiteindelijk wel. Ja. Dus dat is zodoende. En dan hebben we achter zitten alle kippen. Dat zijn we nog steeds aan het opbouwen, want we zitten pas 3 maanden hier. Dus vanuit het niks daar de paddocks aan bouwen. We vangen ook paarden op. Dus ja, Ook nog. paarden, ponies. En dan ook de herplaatsing. Die het eigenlijk heel slecht gehad hebben. Hey, en dat resocialiseren, hè? Zijn jullie, of ben jij, want je staat nu tegenover mij, ben jij daarin autodidact? Dat is gewoon ervaring op de deur. Gevoel? Ja, ja. Ik heb die zit helemaal achter bij de paarden, op een husky. En die husky was ook onhandelbaar, zeiden ze. En dat was mijn ultieme doel om te kijken wat allemaal mogelijk is. Nou, we kunnen nu met die husky het bos in, helemaal los. Luistert overal naar. Als een hert ziet, laat ze zitten. Die is gewoon zo braaf. En dat was het ultieme doel van niet te doen. Een husky, die om te kunnen turmen, dan is alles mogelijk. Nou, ik vond het wel mooi in het begin ook, want Ja, ja. Ja. mooi is dat, hè? Nu, daar denkt hij eigenlijk geen seconde over na, maar hij draait ons de rug toe en besteedt eerst aandacht aan het dier. Vind ik wel mooi hoe je dat doet. Je draait je meteen om
En je gaat meteen aandacht besteden aan het dier. Mhm. Daar neem je ook de tijd voor en dan kom je weer terug. Ja, maar er moet uiteindelijk rust in de tent zijn. Want vanuit de rust is alleen alles te doen. Als wij mensen heel druk zijn, aan het jagen zijn en gestrest zijn, dan gaan we heel veel doen. Maar we maken allemaal kleine foutjes. Ja. En Nou uiteindelijk ja, en vaak hebben ze hier ook een beetje moeite mee, ja, beesten. Maar wat zijn, Pascal, wat zijn kleine foutjes die wij mensen maken? Noem er eens een paar op. als mensen onder druk staan, dan is het alleen mentaal al heel belastend. Om alles op poten te houden. En voor zo'n hond, die komt aan met een trauma. De een is mishandeld. We hebben één hing er aan een grote boom. We hebben achter een pony staan, die is van een studentenvereniging al geweest. Nee, je wil niet weten wat ze met die pony uitgehaald hebben. Dat soort dieren halen wij hierheen. Dus het begin zijn ze niet aan te raken. Is gewoon niet te doen. Maar Maar door rust en juist liefde, aandacht en de roedel, dan is het mogelijk om ze om te turnen. dat vind ik ook wel weer mooi, hè? Want die roedel, die roedel, die heeft zo'n roedel heeft eigen regels en... Oh, die hebben een eigen hiërarchie. Ja. Want de husky die achter zit is de alfahond. Oh ja? En die laat ook iedereen met rust. En die komt af en toe een keertje langs, aan de kant, weg. En zo is hier een eigen hiërarchie. En iedere hond die aankomt staat onderaan. Alleen de honden die eigenlijk getraumatiseerd zijn, leren door de roedel het vertrouwen weer terug te krijgen in de mens. Want wij staan hier weer boven. En heel eerlijk, wij zijn de beesten op aarde. Ik hoor wel eens vaker van mensen als we die op ons pad tegenkomen die een deel van hun leven of zelfs hun hele leven gewijd hebben aan het verzorgen van dieren. Bijvoorbeeld katten met een dwarslesie hebben we ook een keer gehad. Die cijferden zichzelf helemaal weg voor die beestjes. Maar die mensen zeggen regelmatig tegen ons van ik kan eigenlijk beter met dieren overweg dan met mensen. Is het met jou ook? Ja hoor. Wat is dat dan? Er zit een heel verhaal achter, maar gewoon heel veel dingen meegemaakt in je leven. En, Jij? Ja. Ja. En daarom ook een beetje het vertrouwen eigenlijk kwijt in de mens. En nou, dieren zijn puur, dus of het zit goed of het zit fout. En als het niet goed zit, ligt het aan jezelf. Ja. Maar ik vind jou heel open en heel communicatief. Dank je. Heb je dan toch wel, ook wel door de jaren heen, weer een beetje het vertrouwen in de mensen teruggekregen? Nee. Niet? Nee, uiteindelijk, wij mensen zijn niet echt te vertrouwen. En dat vind ik zo mooi aan een dier, want ze zijn puur. Dus het is of de ene kant of de andere kant. En wij hebben allemaal achterliggende gedachten, dubbele moralen, maar we hebben altijd iets van ons eigen wat we nodig hebben om iets aan te pakken. Vind ik. Dieren oordelen niet. Veroordelen niet. Nee, uiteindelijk niet. En ze gaan mentaal niet zo ver omdat ze ook geen dingen kunnen loslaten. We leven eigenlijk het moment. En het is voor ons om... Ja. En voor ons is het eigenlijk een hele mooie spiegel. Als het met mij soms niet zo goed gaat, dan luistert er geen één naar me. En dan hebben ze echt zoiets van, nou, ga maar weg. Voelen ze meteen. Ja. Dat als jij niet sterk in je schoenen staat, kun jij niet boven de roedel staan. Exact. Ja. En, goed, en zo weet ik, oh, ik moet misschien eventjes een stapje terugnemen. Want ik ga veel te snel. Want ja, alle honden zien aan mij dat ik instabiel word. En nou, dan is het zo'n mooie spiegel. Zouden meer mensen moeten doen misschien? Nou, heel graag. Ja? Nou, ik kan me voorstellen dat zou ook nog een stap kunnen zijn. Hè? We hebben ook al eens mensen in dit programma gehad die gebruikten, en dat wordt meer gedaan, die gebruikten paarden om mensen ook een spiegel voor te houden. Maar is dat iets wat eventueel ook nog zou kunnen gebeuren hier? Dat mensen hier in de spiegel kunnen komen kijken? Dat is Esmee Harding, die doet achter paardencoaching. Ik ben nu achter bezig een huisje in elkaar te zetten. Om eigenlijk mensen hier te laten komen met eventueel burn-out, hoogspanningsklachten. En dan door eigenlijk spiegelen bij paarden, oftewel coaching, deze mensen hier weer uit krijgen. Dat gaat achter al gebeuren. Ik zei u al, we zijn hier pas 3 maanden. En u wil niet weten hoe het er hier uitzag.
Dus we zijn volop aan de gang om alles klaar te maken. Hier wordt hard gewerkt. We doen ons best. Hè? Hard gewerkt voor, Heel veel liefde. ja, Want het gaat ons niet om het geld. Want het levert ons niks op. Dit is gewoon een hobby. ja, dit komt allemaal recht uit jullie hart. Uiteindelijk wel. En nog goed, uit de eigen portemonnee. En dus zijn we hier eigenlijk bezig vrijwilligers aan te zoeken. Mensen die graag een handje eruit steken. Eventueel donateurs met hondenlijnen, hondenbakken, hondenvoer. Joh, het maakt niet uit, we zijn overal mee geholpen. Dus als er mensen zijn, hè, die zitten daar, Pascal, in de kijk, Oh, voor daar. de tv. Oh, sorry. Ik wou zeggen, is dat Maar nu? als er mensen zijn die iets met dieren hebben, met paarden of honden of wat dan ook, ze mogen zich melden en ze kunnen hier mee komen helpen. Ja, op de site Het Huis van de Dieren. Ja? Daar kun je eigenlijk alles zien wat we hier aan het doen zijn. Wordt ook iedere keer geüpdate als er weer wat nieuws is, als er een nieuwe hond is. Om te horen hoe het gaat. En daar staat ook een telefoonnummer bij. Als mensen eventueel iets hebben, dan is er altijd contact op te nemen met Esmee. Ik ben van het woeste werk. Het woeste werk. Ja.